De eerste dag van de meteorologische maaltijd. En het waar past hem er net helemaal bij aan. Want als je aan maaltijd denkt, denk je wel aan de temperaturen die vrij hoog binnen. Maar ik aan vrij waar. Nou, dat mooie waar dat zit er voorlopig net aan te komen. Wel eens even dat opklaren, joen en vannacht. Nog een paar buien. Maar vannacht ik sta er gewoon opklarings. En dat jouwt een temperatuur tussen de 1 en de 3 graden. Vooral als het lang opklaart is er kans op wat vroegstaande groen en kans op gladens. Dus even een waskoging. Ja, dan de wind. Nou, die komt uit de richting tussen zuidoost en zuidwest maar. En die zal zwak of matig wezen. In het kustenwaardgebied nog eens even vrij krachtig. Morgen, we beginnen met droog water, denk ik. We beginnen met niet petit, maar autoluten scrap je misschien wel. Maar via dus begint de loft ik alweer en is het meestens bewolkt. En dan hebben we staren gewoon wat letter, gewoon zo bruin en lichte ruin. En de temperaturen liggen morgen om het bij de zon of de 8 graden heen. De wind werd uit zuidelijke richting waai en die zal matig en krachtig wezen. Maar ik had juist al zijn, die kan ik wel eens een petit hut worden in het kustenwaardgebied. Het is tijdelijk, maar er komt even flink wat wind te staan. Dan op naar de joentijd en de nacht. Nog altijd een ruim, lichte ruim, een paar buien. Letter werd eens even een droge periode. Op naar het fruitjoch. Manje is net vol onvroren. Nog altijd een betien ruim en lichte ruim. En een temperatuur om bij de zongraden heen. Op die zie ik zijn zongraden, maar er zinnen er wel even bij. Maar een aantal buien of buikers. Nou, een paar pittige buien kan ik beter zeggen. En dat is waar ik zeg, buien op waar ik wel eens even de zinnen. En de temperatuur op waar ik zijn 8 graden. Het binnen gewone temperaturen voor de tijd van het jaar. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.